Anjem is wijdverzijds bekend om zijn geweldig mooie versierde wijn, praalwagens, dat ze dat dan nemen. Dat is gewoon, door de jaren en de staar gewoon opbouwd. De jeugd die besteedt er een protte geld in, maar ook een heel protte tijd en aandacht en mijn waar. Meer dan 50 aanmeldingen wieren er van de optocht in Anjem van de Moon. Maandenlang is de trog vreugdegroepen werken om de mooiste en grootste versierde wijn te maken. Het weer heeft jou hier even afwachten wat de animo wezen zoeken. Maar die weer volop. Wij vinden het overweldigend wat er weer dingen wordt. En vooral in deze tijd, net wetende wat nog ken, wat naar mij en dan zo'n grote opgave. Ja, dat is fantastisch van zo'n dorp. De optocht is prachtig, maar het moet ook alle keer regelen worden. En daar zit je het wurg hield het vaker het piempunt. Vergunningen regelen en verzekeringen afsluiten. Voor Gwondwarpen is het gewoon net met de dwan. Dat begint al met de oorvragen bij de gemeente. Normaal heb je daar 1,5 jaar en nu heb je een heel pakwerk op papier. En als die al die regels zien, dat wordt er net makkelijker op. Maar we hebben toch zo goed mogelijk dingen en we zien er toch mogelijkheden in om dit op deze manier nog te organiseren. Dat is lang net overal het geval. Dwarpen als Tietjerk en De Pijn zeggen dit hier af van een optocht met versierde wijn. Maar dat is in Anjem en omjouwing nog net het geval. Nee, net in Noord-Friesland. Ik in deze geval natuurlijk wel. Die signalen die hebben we wel ontvangen. Maar juist ook daarom dat wij zijn, we willen juist op het behoud van dit soort tradities inzetten. Omdat we dat juist heel wichtig vinden. En het past en jet echt bij dit gebied. We kregen het thema, sprookjes, stripverhalen en fantasie. Toen hebben we eerst aan het nadenken geweest. Toen ben we uitgekomen bij de klokkenluider van de Notre Dame. Dus de Notre Dame gaan we nou maken. Ja, het is gewoon, Anjem zit er wel een beetje onbekend. En het is ook gewoon de trots die elke Anjem in hem had, denk ik. Tenminste, ervaar ik dat wel. En net alleen de Anjemers staan op een stoepen. Er komen ook altijd een soort meisken uit de omlissende dwarpen. Ik maak je er zelf speciaal vrij voor om hierheen. Geweldig. Ja, in Ien wordt geweldig, ik ken het maar. En ik gelukkig ook geen prijs aan, want ik weet het net. Je staat hier op eerste rang. Ja, nou het is super. Echt geweldig wat ze er weer van maken gaan. Fantastisch. Zo'n enthousiasme en sommigen maar iets mee en sommigen maar de hele buurt. En, ja, geweldig.